Laat ik beginnen met de arbeidsmarkt. Ik hoef u niet te vertellen dat er een krapte is op de arbeidsmarkt. De werkzaamheidsgraad was nog nooit zo hoog, de werkloosheidsgraad was nog nooit zo laag. En er is een absolute mismatch tussen vraag en aanbod van talent op dit moment. Zowel kwantitatief, er zijn gewoon te weinig mensen, maar ook kwalitatief zien we dat er een aantal zaken de mist in gaan. Mensen met name die een job kwijtspelen, kunnen geen nieuwe job meer vinden, omdat ze niet meer gekwalificeerd zijn met name. Dus dat is een heel belangrijk stuk dat daar speelt. Die krapte op de arbeidsmarkt, ik hoef je niet te vertellen, speelt enorm. Aan werkgeverszijde is het misschien interessant om ook eens te kijken wat daar speelt. Nu, ik spreek op heel wat evenementen, ik zie heel wat van uw collega's daar ook. En ik heb ondertussen geleerd het afgelopen jaar dat jullie wakker liggen van 3 dingen. Mensen vinden, mensen houden en ervoor zorgen dat ze niet ziek worden en dus in absenteïsme verdwijnen. Dat is cruciaal. Wat we ook zien is dat werkgevers niet alleen op zoek zijn naar die mensen om ze aan te werven, maar ook om ze te houden. En houden heeft ook veel te betekenen, heeft veel te maken op dit moment met hoe kunnen we mensen geen job voor het leven, een baan voor het leven bieden, maar toch wel eigenlijk een loopbaan voor het leven uitbouwen. En dat betekent dat die talentfocus enorm belangrijk is. Dat we moeten gaan ondersteunen in hun baan, in hun loopbaan, maar ook in hun leven. En ook daar zullen flex benefits een heel belangrijke rol spelen, omdat dat natuurlijk wat je verwacht van je werkgever doorheen de loopbaan is ook heel afhankelijk in welke levensfase je bevindt. 3, natuurlijk niet te vergeten, daar zijn die werknemers en daar kunnen we veel van zeggen en van denken. Dat hebben we al vaker gehoord. Dat zien we ook in de onderzoeken die we zelf gedaan hebben, dat zeker jonge mensen toch wel verondersteld worden of dat we denken dat die toch heel veel eisend zijn. Daar is toch wel iets aan de hand en met name personalisering van de arbeidsrelatie is daar cruciaal. Ik denk dat u allemaal weet, en dat geldt eigenlijk voor alle generaties meer en meer, dat werknemers van werkgevers verwachten dat ze meegaan in het soort vraagnoden die zij hebben. En dat kan heel breed gaan. Vandaag over flex benefits, dat is een deel van de oplossing, een heel belangrijk deel. Maar het gaat ook over mensen die vragen om aangepaste arbeidsregimes bijvoorbeeld, zoals ook in Nederland heel wat mensen in deeltijdsregimes werken bijvoorbeeld. We zien ook dat mensen zelfs naar arbeidscontract een stuk flexibiliteit gaan wensen en dat ze zelfs niet geïnteresseerd zijn in een contract van onbepaalde duur, een arbeidscontract, maar veel liever voor u zouden werken, bijvoorbeeld als zelfstandige, als freelancer of als ZZP'er. Nog een aantal van die andere dingen die spelen op het niveau van de werknemer, is ook dat mensen inderdaad wel weten dat op dit moment de krapte op de arbeidsmarkt ervoor zorgt dat ze natuurlijk aan de sterke kant van de onderhandelingstafels zitten. En dat betekent dat als we dat allemaal samenbrengen en we denken aan HR in het midden van die driehoek, wat er moet gebeuren, is dat we eigenlijk als HR-werkgever, vertegenwoordiger van de werkgever, gaan moeten inspelen op de variatie van al die noden van al die mensen. En dat we eigenlijk tegemoet gaan moeten komen aan die veranderende wensen. Want zoals gezegd, de wensen of de verwachtingen die je op dit moment in je loopbaan en in je levensfase hebt, zijn misschien andere dan binnen 5 jaar.